Stichting Winterpret Venray organiseert op 6 januari het Rabo Icebike Kampioenschap. De icebike is een soort lichtfiets met 2 hendels om te sturen en glijdt op smalle ijzers over de ijsvloer. De Engelsman Steve Ellis sleutelde 5 jaar aan deze fiets en deze is nu in Nederland een begrip aan het worden. Kom op 6 januari kijken naar dit spektakel, tevens de afsluiting van het ijsbaanseizoen. Met Je hebt me belazerd en alimentatie vestigde Johnny Romein in 1 klap zijn naam. Op 23 december staat hij bij de Witte Hoeve in de Schijnwerpers met als slogan voor die avond Johnny Meets Friends. Maar liefst 8 topartiesten uit heel Nederland treden die avond voor u op. Liefhebbers van het levenslied komen hier volledig aan hun trekken. Een topavond met topartiesten in dit genre. Dizzy Dance presenteert de show Het meisje met de zwavelstokjes. Met de fantasie en creativiteit van het Dizzy Dance team kent het verhaal veel verrassende en opbeurende elementen en een heel mooi en vredig einde. Een samengaan van prachtige muziek, mooie kleding en een fantastisch decor om zo een prachtig begin te maken van de kerstdagen. Vier het nieuwe jaar in de zalen van Schouwburg Venray. Live muziek van topartiesten, diverse DJ's met licht- en lasershows. En de Lounge Cocktail Area is dit jaar in het Theatercafé. De allerliefste hondjes Woezel en Pip komen terug naar de Schouwburg. Na de hitvoorstelling Op zoek naar Sloddervos beleven Woezel en Pip hun 5e familievoorstelling Woezel en Pip en de tijdmachine. Laat je meenemen naar de bijzonderste plek in de tovertuin en zing en dans mee met nieuwe liedjes. Kom gezellig dansen en zingen op zaterdag 5 januari bij Woezel en Pip in de Schouwburg. Put on your dancing shoes, come on down and boogie with us all night long. Met de afgelopen theatershows Magic en The Brand New Day is Jeans op succesvolle wijze een geheel nieuwe weg ingeslagen. Met de show Blame It on the Boogie zet Jeans die stijgende lijn voort met een geheel nieuwe productie die wederom garant zal staan voor een spetterend muzikaal feest en een lust voor het oog, voor jong en oud. Op 30 december zal de binnenstad van Venray worden overgenomen door diverse bands. Van de 60s tot Nederlandstalig en van pop tot classic rock. Per locatie spelen bands meerdere sets, zodat iedereen kan gaan genieten van favoriete tributes. Na de succesvolle musicals brengt het Nationaal Jeugd Musical Theater nu Kruistocht in Spijkerbroek. Een familievoorstelling die je meeneemt op een spannende reis door de middeleeuwen. Met een cast van 70 jonge en enkele volwassen acteurs is Kruistocht in Spijkerbroek de grootste reizende musicalproductie in Nederland en België. Tijdens de donkere dagen voor kerst zijn er vele activiteiten te beleven in de regio Venray. Een kerstlichtjeswandeling in Kasteraai, een kerststal die te bezichtigen is, een kerstmarkt met live muziek rondom de ijsbaan in het centrum, kerstconcerten, kerstkaraoke in de uitmarkt. Te veel om op te noemen en aan u te tonen tijdens deze uitzending. Wij gaan er even tussenuit en zijn weer wekelijks in beeld op Pelemaas TV en ons YouTube-kanaal vanaf woensdag 9 januari. Het team van Pelemaas TV wenst u hele fijne feestdagen en een prachtige, gezellige overgang naar 2019.